Deze Efteling attracties zijn gesloten in mei. Het is mei. Alle vogels leggen de rij. En in de Efteling zijn helemaal niet zoveel attracties dicht deze maand. We beginnen deze keer met de pagode. Die is gesloten van 4 tot en met 8 mei. En een paar dagen later, namelijk van 11 tot en met 13 mei, is de monorail, of ook wel de slakjes, gesloten voor onderhoud. En dan weer een paar dagen later, dan gaat Fabula dicht. Die is gesloten van 18 tot en met 22 mei. En als laatste hebben we dan nog de Bron. Ja, daar is hij weer. Deze is deze maand weer 1 dag gesloten, namelijk op 28 mei. Nu natuurlijk wel hopen dat het ook bij die ene dag blijft en dat het niet net als de vorige keer nog heel erg lang wordt uitgesteld. Maar goed, dat gaan we later deze maand dus allemaal wel zien. Het is in ieder geval weer een hele mooie maand om naar de Efteling te gaan. En ga jij deze maand naar de Efteling, dan wens ik hem natuurlijk heel veel plezier.